Het is heerlijk, het begint weer te sneeuwen hier, dus dat hadden we nodig hier. Het begon een beetje groen te worden. Maar het is ontzettend gezellig. Hoop fans mee. Ja, het sfeertje is er, dus de tent is gezellig. Dat heb ik ook met de zomers dingen, weet je wel. Dat je ook wel naar het buitenland gaat voor optredens. Dat zijn toch momenten dat je je fans op een andere manier tegenkomt. En dat je eventjes de tijd hebt om even met ze te praten en te doen. En dat vind ik gewoon leuk. Daar hou ik van. Ik vind dat het hoort bij het vak. Ik zit dan toevallig met Koos samen in het hotel ook. En we zitten 's middags lekker een kaartje te leggen. En, we hebben hartstikke leuke ploegen met bekende collega-artiesten. We hebben al een paar leuke uurtjes doorgebracht. Dus nee, wat dat betreft, dat zijn de leuke dingen van zo'n reis. Er is dus een gebeuren, wat dus binnenkort gaat gebeuren in juni geloof ik. En dat is Nederland zingt André Hazes. Dan gaan er een groot aantal Nederlandse artiesten gaan liedjes van Hazes vertolken. En dat wordt in het Ziggo Dome, dat is zo'n aantal dagen achter elkaar. Dus dat is wel erg leuk. En dan mag ik aan meedoen, dus daar ben ik wel trots op. Er komt zomaar vaak wat op je pad. En met die film ook, dat is pas geleden ook geweest. En dat zijn leuke dingen. Dat komt op je pad en dan denk je eigenlijk, wat moet je doen? Gewoon meedoen en kijken hoe het bevalt. En ik heb daarvoor al een paar keer meer in de film meegespeeld. En het blijft leuk. Je dochters, daar treed je hier altijd samen mee op. Waarom niet in het land? Nou, ze kan hartstikke lekker zingen en dit is een topper. Maar zij vindt gewoon het optreden in het land, dat vindt ze eng. En daar is ze angstig voor. Ik heb tegen Bertus gezegd, want ik zeg tegen Bertus, de organisator van het feest hier ook. Ik zeg, Bertus, vraag jij het maar aan haar. Ik zeg, ik vraag het niet. Nou, ik had verwacht dat ze gewoon had gezegd tegen mij van, doe ik niet. Maar ze zei ja.